Een hele goede morgen. Welkom bij een nieuwe Ups & Down. Niels is al weg om te gaan werken. Ik ben Jordi de fles aan het geven. En ik moet hem zo dadelijk aankleden. Lia moet ik dadelijk de fles geven en aankleden. En dan moeten we alweer onderweg, want we moeten naar de logopedie. Dus. Goed oefenen bij de logo, hè? Een nieuwe vorm van fles vasthouden. Oké. Maar in ieder geval, ik ga eventjes gewoon verder, want anders dan kom ik daar te laat. En dat is niet de bedoeling. En na Jordi is Liam aan de beurt. Lekker drinken, hè, jongen. Hij doet ook een nieuw pakje aan. Leuk, hè? Wat bij de kruidvat. Inmiddels zijn we alweer thuis. Heeft Jordi zijn eten gehad. Liam zijn eten gehad. En nu krijgt Jordi zijn flesje en gaat hij lekker naar bed. Dus dan gaan we even mee verder. Jordi ligt inmiddels al eventjes te slapen. Die zal zo dadelijk wel wakker worden, denk ik. En Liam die is nog steeds wakker. Heeft wel al zijn flesje en alles gehad. Ik zou eigenlijk nu ook moeten slapen, maar dat doet hij niet. In ieder geval net als hij tegen Joep bezig. Ik ga heel eventjes uploaden. En dan zal dadelijk Jordi wel weer wakker worden. En dan begint alles weer. Opnieuw. Jordi was vanochtend om 5:30 al wakker. Jordi en Liam liggen inmiddels al te slapen. En we hopen dat dat ook zo blijft. Het is nu net 9:00 geweest. Dus dat is een mooie uitkomst. Ik ga nu heel eventjes poetsen. Niels die gaat mij even helpen. En dan kunnen wij ook lekker slapen en naar bed toe. Toch Niels? Ja, maar eerst aan jou ben ik nog een spelletje aan het doen. Ja, tuurlijk. Niels en zijn spelletjes. Hij moet altijd eerst een spelletje afmaken voordat hij iets doet. Maar ik zeg er niks van, hoor. Een hele goede morgen. Jordi heeft al zijn flesje gehad. Die moet ik zo nog heel eventjes wat kleedjes aandoen. Ik krijg gewoon vandaag een pyjama-achtig iets aan. Want we blijven vandaag thuis. Ik heb ook een pyjama-achtig iets aan. Dadelijk komt de fysio. En ja, dan moet hij gewoon even wat aan hebben. En dan komt ze hier oefenen met Jordi. En kleine Liam, die zit ook al klaar. Die heeft ook al zijn fles gehad. Ja, hè? Ja. En Joef zit in de bench, want die was Liam aan het etteren. Dus dan krijg je van mij straf. Maar goed, ik ga heel eventjes Jordi klaarmaken voor de fysio. En dan gaan we daarop wachten. Zoals jullie zagen is de fysio geweest en hij heeft super goed zijn best gedaan. Hij heeft gelopen, ja wel met hulp en heel veel. Oemf, of hoe noem je dat? En nu ben ik fruitje aan het maken voor Jordi. Hij krijgt aardbeidjes en mangootjes. En ja, dat ga ik even maken.
En dat terwijl ik dat ding, waar dat alles aan hangt, een stuk van hem af had gezet, hè. Nee, hij trekt alles gewoon dichtbij. Jordi ligt inmiddels lekker te slapen. Die was hartstikke moe van het oefenen. En Liam heeft net zijn flesje op. Er is iemand wakker, hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is Jordi. Hallo. Hallo. Ja, was mama aan het roepen? Ja. Hey, vriendje. Ja, was mama aan het roepen? Kleine smiecht, ik zag je wel lachen. Hallo. Dag, lekker stuk. Heb jij lekker geslapen? Oh, ben je nog een beetje moe? Hallo? Oké, wat wil je vertellen? Kom hier staan. Hey scheetje, kom hier staan. Als je gaat staan, dan kan mama je eruit halen. En dan gaan we wat drinken. Oh, oké. Wil je nog niet staan? Oh. Oké. Wat er? Ik ga hem heel eventjes uit bedje halen. Even knuffelen. En dan gaan we drinken. Liam die ligt gelukkig eventjes te slapen. Dus ik kan eventjes lekker kroeltijd met Jordi inplannen. Jordi is al even wakker. En nou is Liam ook wakker geworden. Een flesje? Dus die gaat nou lekker zijn flesje drinken. Hé jongen? Ja. Jordi, ben je aan het doen? Wat is je aan het doen? Wij zijn net op terecht. Ja, we zijn laatst op vakantie geweest. Gekkie, wat is je aan het doen? Oké. Jordi heeft al gegeten. En nou is onze kleine vriend aan de beurt, hè? Jippie! Lekker eten, hè? En wat hij te eten krijgt, hij krijgt tomaat, wortel, broccoli en dat heb ik iets dikker gemaakt met, hoe noem je dat, met rijstenbloem, dat was het. Hij kan nog niet alles helemaal goed verdragen, dus als ik hem echt rijst er doorheen maal of zo, dat is net te zwaar, dus dan spuugt hij nog echt. Van. Dus we zijn nog een beetje aan het kijken van wat kan die wel, wat kan die niet eten. Maar dit gaat tot nu toe eigenlijk heel goed, hè Niels? Dus wat we hebben besloten is, we doen hem eerst een groentehap geven. En dan gaan we dat langzamerhand uitbreiden met wat vis erbij of wat vlees erbij. Een keer een aardappeltje. Want aardappeltjes vallen over het algemeen ook wel een beetje zwaar bij hem. Dus dat is gewoon even uittesten en langzamerhand doen. Maar tot nu toe is hij lekker aan het eten, hè Niels? Ja, eten doet hij altijd wel goed. Maakt niet uit waar je hem voor schotelt. Alleen het spugen daarna. Want hierna krijgt hij ook geen fles. Nee, daar gaat nog even een paar uur overheen voordat hij hem weer krijgt, dus. En je moet snel zijn, want anders begint meneer te mopperen. Ja. Snelle eter.
Is het lekker, Lily? Jordi slaapt al. Liam krijgt nu zijn flesje. En ik hoop dat hij ook blijft slapen. Dan kan ik heel wat dingetjes doen. Was opvouwen en alles. Niels is heel even sporten. Oké, nou. Liam ligt in bed en hij slaapt. Jordi ligt in bed en hij slaapt. Het is net geen 8:30. Parents goal. Alhoewel, moet niet hard roepen natuurlijk, want anders is er daar kindje wakker. Als ze binnen nu en een uur geen wakker is, blijven ze slapen. Dat dus. De boel heb ik weer netjes, of in ieder geval opgeruimd, dat ik morgen weer in principe frips kan beginnen. Nu ga ik heel eventjes editen en wachten op Niels, zodat hij terugkomt van het sporten. En dan ga ik heel eventjes mijn was opvouwen. En ja, dan ga ik weer mijn nest in. Ja, douchen, tanden poetsen. Je weet wat je dan doet. Dus dat ga ik doen. Hier is inmiddels thuis van sporten. Lekker gesport, jongen. Ja. Okay. En ik ga geen was meer doen, maar ik ga gewoon lekker slapen. En we gaan op deze ups en down afsluiten. Ja, bedankt voor het kijken. En tot de volgende. Welterusten.